Vandaag praten wij in De Goede Bijlo met Mark Blaise. Dat zijn David de Goede, zetelens te Amsterdam. David, je bent er? Ik ben er, Vincent. En mijzelf hier in de Han Bijlo Studios te Bunnik. Mark Blaise, schrijver, publicist, journalist, een ongelooflijk brede kennis en een enorme brede baaierd aan boeken, Midden-Oosten veel, maar ook over Afrika. En beschrijft te pas, eigenlijk altijd te pas over allerlei fenomenen. Ik las een ongelooflijk mooi stuk over Donald Trump, de narcist Trump met een hoofd, een zolder vol met fladderende vleermuizen. Zo is zijn hoofd het best te omschrijven. Mark, je bent ook altijd waanzinnig goed in taal. Ook als ik je over Burkina Faso lees. Echt ongelooflijk mooi om dat te lezen. Of het nou gaat om het rancuneuze heertje, professor Heertje, waar we misschien straks nog wel even over te spreken komen. En jij schreef laatst een stuk over, dat stond in de Argus, denk ik, hè? Of niet? Over de corona. En in de Republikein. In de Republikein, uiteraard. Want dat ben je natuurlijk ook nog. Laten we dat vooral niet vergeten. Maar vooraleer wij gaan starten, zal David de Goede jou verblijden met een poëm. Een gedicht. Van Blaise. Mijn neef had mij de suggestie en zei, heb jij zijn poëzie ook gelezen? Ik zeg, ja zeker. Dus ik had twee poëziebundels uit de kast gehaald. Gestapeld steen. En samen twee armen. En daar hebben we één gedicht uitgekozen, wat we even zullen voordragen. Wat ook wel een beetje aansluit bij het tijdsbeeld. Gepakt en gezakt. Ethiek, zegt Kant, is subjectief. Maar waar als je voelt het is goed en dus niet aan te leren. En als niets waar is buiten zichzelf en van binnen niet leeft, hoe moet je dan weten tot waar? Mag ik de test even zien? Die garandeert tot hier. Lakmoes, laat me niet lachen. Er wordt gevraagd, nee, geëist te verleggen tot het naadje. Te geven door onzichtbaar te nemen. Schizofreen tekenen, documenten zichzelf met trillende hand van onwetendheid. Dezelfde hand die boven het hoofd de naaste zal redden van de status, de naam, de toekomst van de blaam. Doe maar. Daar kunnen we. Nou, dat heb je zelf geschreven. Ja, dat heb jij geschreven in Samen twee armen. Het mooie van poëzie is dat je dat in een opwelling schrijft en dat je dan jaren later eigenlijk soms verbaasd kan zijn dat dat uit jou opgeweld is. Samen twee armen slaat terug op een vreselijk verhaal over een aan elkaar vastzittende tweeling in Hongkong. Die zaten met hun hoofd aan elkaar vast. Jeetje. En ook met hun zijkant aan elkaar vast. Dus die hadden samen, weliswaar twee aan elkaar zittende hoofden, die onafhankelijk konden denken. En ook twee armen en ook twee benen, met z'n tweeën. Dus toen werd er een beslissing genomen dat ze zo niet verder konden leven en dat ze het risico moesten lopen om gescheiden te worden. Waarbij ze de arts de vreselijke opdracht had om de sterkste te laten overleven. En die heeft het ongeveer een uur volgehouden. Dat ze even heeft kunnen realiseren dat ze alleen en vrij was. En daarna helaas ook overleden. Nou, dat heeft zo'n indruk op me gemaakt. Dus daar heb ik dit boekje aan gewijd. Het is een soort ongelooflijke metafoor voor heel veel eigenlijk waarschijnlijk dit. Ja, moeten we even op ons laten inwerken, denk ik. Maar dit gedicht zelf trouwens, is dit... Ik vond het eigenlijk wel passend in deze tijd, inderdaad. Als je dat zo terug hoort, denk je dat dit bedoelt. Kijk, er zijn natuurlijk poëzie sowieso tijdloos en kun je op allerlei dingen betrekken. Maar ik vond in deze coronatijd ook wel een passend. Ja, het is ook weer het mooie van poëzie. Je mag het interpreteren zoals je wil. Ik heb het geschreven toen en nog geen corona was, maar uiteraard, ja. misschien iets anders wat mij toen interesseerde. Bijvoorbeeld het etiketteren van elkaar. En of dat nou over ziektes gaat, of psychologische afwijkingen, of kleur,
Ja. Of seksuele interesses. We hebben ontzettend de neiging om elkaar een etiketje op te plakken. Omdat we dan houvast hebben in de ordening en in het kaderen. En als mensen losvliegen, dan worden mensen zenuwachtig. Ze moeten toch wel weten wat ze ongeveer voor vlees in de kuip hebben. En dus krijg je het etiketje kalf of varken of rund opgeplakt. Terwijl je misschien gewoon kip bent. Ja, maar vandaar dat ja, kijk, dat is natuurlijk in de onderwijs bijvoorbeeld, is daar natuurlijk helemaal in doorgeschoten in dat gelabel. Maar hoe ging jij deze coronacrisis in eigenlijk? Wat was je staat voor de crisis? Het was natuurlijk een enorme doorgedraaide bijna economische groei en het ging allemaal geweldig. En hoe ervaarde jij dat vlak voordat dat de intelligente lockdown intrad? Maar wist ik al dat er corona was of wist ik dat nog niet? Nee, wist je nog niet. Wist je nog niet. Nee. Ik heb twee zoons. Daar probeer ik uit te lezen hoe de samenleving, die jonger is dan ik en die eigenlijk de toekomst heeft, hoe die naar de wereld kijkt. Want ik kijk natuurlijk naar dat alles vroeger beter was. En zij kijken dan naar dat ze zich niet realiseren hoe goed en hoe geweldig ze het hebben. En alles vanzelfsprekend is. En daar maakte ik me wel zorgen over. Mm-hmm. Ze dachten niet zozeer in de eeuwige groei, maar wel in het eeuwige hebben. En het was niet eens meer hebzucht, het was de complete gewoonte geworden dat alles gewoon liep. Ja. En dat je altijd te eten hebt en dat je altijd een dokter kan vinden en dat je altijd op vakantie kan. En dat je natuurlijk vruchtbaar bent en dat je natuurlijk succesvol bent. En goaltjes maakt, zowel sportief als in het dagelijks leven. En als je dan zei, jeetje, realiseer je wel hoeveel geluk je hebt dat je niet in Syrië geboren bent? Dan kijken ze me aan van, waar heb je het over? Dus weinig historisch besef, weinig belangstelling voor wat er zich in de grote wereld afspeelt. Alles is me and myselfie en heel klein en heel erg gerelateerd aan je peer group. En als je daar nou maar bevalt en scoort, dan zit je wel goed. Dat vond ik wel een hele zorgelijke ontwikkeling in onze samenleving. Hoe oud zijn ze dus? 29 en 36. Ah ja. En je hebt ze nooit mee naar Afrika genomen? Zeker. Mee naar Soweto. Mm-hmm. Mee om de armoede te proeven. Mee naar Cuba om het socialistisch experiment te beleven. Ja. En daar is niets van blijven hangen. Oh nee? Nou ja, omdat jij schrijft over Afrika. Hier is de mens op zijn zuiverst, zijn kwetsbaarst en zijn eerlijkst eigenlijk. Dus wat je daar aan mensen ziet. Maar hoe hebben zij dat beleefd dan als een soort, ja, toch als toeristen? Ja, ze waren nogal klein, dus waren zeker als toeristen. Maar ook als we er nu over praten, waarom ik in godsnaam belangstelling heb voor Afrika. Mijn jongste zoon heeft een half jaar in Namibië gewerkt. Ja, en die zegt, je kan met Afrikanen niet werken, want ze houden zich niet aan hun afspraken en ze leven van de hand in de mond. En ze zijn mij iets te relaxed om met mijn westerse energie en discipline iets met ze op te kunnen zetten. Dus ja. Heel erg generaliserend. En dan snappen ze niet dat ik een boekje heb gemaakt dat Ouagadougou heet. Ze lezen overigens nooit iets wat ik schrijf, want dat terzijde. Dat is. En dat daar iets wordt verteld over de lessen die wij kunnen leren van de vrolijke Afrikaan die met ontzettend weinig genoegen neemt. En niet de klagende Nederlander is waar wij ons allemaal wel eens aan kunnen ergeren. En ja, ik weet het niet. Ik heb een soort haat-liefde verhouding met Afrika. Want ik ben in wezen vrij bang voor enge beesten en voor vuiligheid en voor het gebrek aan warm water en zo. Maar tegelijkertijd ben ik altijd weer gecharmeerd door hun zuivere kijk op de wereld en terug naar de simpele, maar toch zo belangrijke zaken als loyaliteit en vriendschap en trouw en solidariteit, ja, allemaal dingen die wij een beetje zijn gaan missen in
onze kapitalistische wereld. Nou, je schrijft ook in Uga, hoe spreekt dat nou toch uit? Oegada, zeg het. Oegadoe. Je schrijft ook, van, als je daar een tijdje bent, dan vind je ook helemaal niets meer vies. Dus je zintuigen gaan tunen zich in op het land, op wat je meemaakt. Ja, dat is heel mooi. Dat is heel mooi. En ja, dat heb ik in de Arabische wereld ook. Maar bijvoorbeeld, sorry, in de Aziatische wereld heb ik dat nou bijvoorbeeld niet. En in Amerika heb ik het ook niet. Maar in de Arabische wereld, waar de mannen bij een waterpijp een kopje thee drinken en met elkaar praten over van alles. Hoewel het dan geen bier is of wijn, is het dan toch een soort van fijne rust die in je komt. Ja. En in Afrika heb ik dat ook. Niet meteen. Maar na een tijdje denk ik, nou, ik heb jullie wel weer een beetje door. En dan hebben zij door dat ik ze door heb. En dan is er een wederzijdse rust die over ons heen komt. En dat klagen wat je schrijft, klagen kost tijd die je niet kunt gebruiken om te leven. Dat is natuurlijk ook een mooie constatering. Ja, nou ja, zij hebben natuurlijk een heel ander besef van tijd dan wij in het Westen. Maar hoe reageerde jouw zoon toen alles op een gegeven moment stil viel? Omdat die ongelofelijke gewoonte en dat alles dat er maar was, dat opeens weg. Ja, de ene heeft een kind. En die kwam erachter dat als je niet een kind naar de crèche kan brengen, of naar je schoonmoeder, of naar je moeder, in zijn geval naar mij, dan blijkt dat kind toch een onvoorstelbare belasting te zijn. Dat hadden ze niet gedacht. En daar waren ze niet op voorbereid. En ze klommen al na 2 weken tegen de muur op. Ja. En als ik dan zei, ja, maar weet je, de Tweede Wereldoorlog heeft 5 jaar geduurd, dus jouw grootouders hebben daar 5 jaar lang het gevoel gehad dat jij nu 1 maand hebt. Ja, dan werd het ook weer zo glazen gekeken van, waarom moet je toch alles in historisch perspectief zetten? Zeg je, ja, omdat ik toevallig historicus ben. Nou ja, en de andere zoon die heeft genoeg aan zijn vrouw, zijn Russische vrouw, dus die kunnen heel goed binnenzitten. Die hebben helemaal niet afleiding of kroegen of feestjes of dingen nodig. Dus die heeft het heel gelaten opgevat. Het hangt ook een beetje van het karakter af, denk ik. Ja, tuurlijk. Maar ja, inderdaad, iedereen was opeens alles kwijt. Ik vond het zelf een heel prettig lesje in nederigheid, zou ik maar zeggen, in bescheidenheid. En ik vond het heel prettig dat er ook een aantal grote dingen niet doorgingen. Ik was echt zelf, ik weet niet of ik dat in dit programma al wel eens verteld heb, maar ik was zo, ik hoop dat het EK niet doorging, of die Olympische Spelen, dat al die mensen in pakken met die dure contracten, dat allemaal niet was, die hele schijnwereld. En voor ons veranderde er eigenlijk helemaal niet zoveel, want je dacht helemaal niet zo vaak van, god, er zou nu toch voetbal geweest zijn. Dus de dingen krompen in één, dat een vorm die ze daarvoor niet hadden. Dat zo is het. Heb jij dat ook zo ervaren? Nou, ik leef tot iedereen's verbazing toch een beetje als een monnik. Dus ik heb gewoon een discipline in de dag. Ik zit eigenlijk van 9 tot 6, 7 achter mijn bureau te werken. Ja. En af en toe ga ik op mijn racefiets lucht happen. Maar de tijd dat ik gelukkig werd in cafés ligt lang achter mij. Mijn vrouw kookt heel goed. En was bovendien, niet zo relevant, maar toch ernstig ziek geweest vlak voor de corona. Dus het isolement was voor haar heel, heel goed en heel heilzaam. Maar zag je het in de maatschappij dat wat had jij niet een idee van dit kan de mensheid wel eens een keer even gebruiken? Zeker. Ik ben er eigenlijk heel gelukkig mee. Ja. Het is een ongelofelijke signaal van, nou, laten we maar even zeggen, van de geschiedenis mm-hmm. Aan de mens. Dat hij wel degelijk kwetsbaar is. Hij, ondanks de botox en de fillers, toch niet 110 kan worden, of misschien wel 150, of zelfs het eeuwige leven kan hebben. Dat vluchten naar Mars en al dat soort gekkigheid ineens volkomen irrelevant bleek. En dat we dus moeten leren weer genoeg te hebben aan onszelf. Ja.
onze creativiteit aan te spreken in plaats van onze portemonnee. En te realiseren dat er heel veel mensen eenzaam zijn. Een zeer onderschatte ziekte tussen aanhalingstekens in onze moderne maatschappij. En dat wij eigenlijk helemaal niet als vanzelfsprekend solidair zijn met de anderen. Dus er kwamen allemaal fantastische levenslessen boven die geresulteerd hebben. Onder andere in het begrip dat verplegers, artsen, ambulanciers, hoe die mensen ook mogen heten, dat dat ontzettend belangrijke spelers in onze samenleving zijn waar we veel meer respect voor moeten hebben. En begrijpen dat immigranten toch veel moeilijker blijken te hebben dan wij in onze luxe omgeving hebben gedacht. Enfin, en nog veel meer van dat soort dingen. En uiteindelijk heeft dat geresulteerd in het besef dat de armen, en dat is in elke crisis en bij elke tsunami en bij elke epidemie zo, de armen als eerste de pineut zijn. En dat ja, dat is altijd zo. Ja. Ineens zagen we van, er is wel degelijk een hele grote kloof tussen de mensen die hebben en de mensen die niks hebben. En dat die mensen die niks hebben ook nog vaak gediscrimineerd werden omdat ze anders geaard of anders van kleur waren. Ja, dat besef kwam ook boven. En daar is dus die hele beweging van Black Lives Matter boven gekomen. Allemaal prachtige resultaten van een besef dat ons is opgedrongen door het stilvallen van de samenleving. Ja. Ik vind sommige mensen missen ook de lockdown, zullen we zeggen. Het is ontzettend fijn. Men hoefde niks meer. Men hoefde niet te ontvangen. Men hoefde niet te presteren. Ik zit hier bijvoorbeeld van boven nogal redelijk netjes bij, maar beneden, hieronder zit ik gewoon in een korte broek. Nou, dat zou je toch vroeger niet gedurfd hebben in een interview. Het is allemaal relaxter geworden. En ja, dat is op zich ook wel heel, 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 heel fijn. En hopelijk beklijft het. Ja, dat hopen we allemaal. Maar je bent er niet erg hoopvol over, lees ik in je coronagedachten. Nee, ik ben er niet erg hoopvol over, want hoewel ik denk dat het oude normaal niet zal terugkeren, zullen toch reflexen wel weer heel snel bovenkomen. Dat heb je gezien na de economische crisis in 2008. Hè. De banken waren allemaal verdoemd en die zouden wel eens even langs hele nieuwe regelgeving aan de bak gaan. Nou, dat is allemaal reuze tegengevallen. De drang naar ik wil meer, ik wil beter, rupsje nooit genoeg. Ik denk, ben vreselijk dat dat altijd weer zal bovenkomen. En dat zal dus altijd weer betekenen dat de taart oneerlijk verdeeld gaat worden. En ja, dan kun je zeggen dat is marxistisch gezien een wetmatigheid die uiteindelijk zal leiden tot een revolutie. En eerlijk gezegd ben ik misschien erg pessimistisch, maar ik zie ook wel een burgeroorlog aan de horizon. Misschien niet in Nederland, maar ik zie in een groot aantal landen de repressie de dusdanige vormen aannemen dat een burgeroorlog mij niet zou verbazen. Zelfs niet in de Verenigde Staten. Nee, juist daar. Ja. Nou ja, dat heb ik vaak ook al bedacht. En maar dit is historisch gezien een beeld dat je na alle crisis treft. Ja, na de Tweede Wereldoorlog was natuurlijk iedereen bereid om hard te werken, offers te brengen en de samenleving weer samen op te bouwen. Maar die had ook 5 jaar geduurd. En er was echt niet veel van de economie over. Dit duurt nu 4 maanden. Iedereen denkt dat het al 10 jaar duurt. Nee, het duurt 4 maanden. En afhankelijk van hoe lang die corona nog ons blijft bezoeken. Hoe langer het duurt, hoe meer het kan beklijven. En hoe korter het duurt, hoe sneller we weer zullen terugvallen in van ach, wij staan boven de wanhoop en we gaan door totdat, en dat is bij de volgende sombere voorspelling, de volgende corona komt. Dit is de nieuwe vijand. Dus niet meer de tanks en ook niet de kernwapens, maar nou ja, een soort biologisch-chemische oorlogvoering, al dan niet met opzet. Ik ben niet voor complottheorieën, dus ik ben er voorlopig helemaal niet van overtuigd dat er een of ander complot hierachter zit. Maar nu men eenmaal gezien heeft wat het effect is van een virus, zou ik als dictator het wel weten. Ja, maar dan moet je eerst in het geheim het vaccin ontwikkelen.
Ja, je moet zeker eerst voor jezelf zorgen. Ja, precies. Dan krijg je als een soort science fiction film, kan je de rest van de wereld hanteren. Het ja. zij betaalt 20 miljard of 2000 miljard voor dat vaccin, of je gaat eraan. En ik vergiftig je rivieren en ik vergiftig je waterleidingen. En ik laat een wolk van sproeisel over jouw land strooien door Maurice de Hond of iemand anders. Met name, ja. Ja, dat zijn toekomstbeelden. Maar je acht deze tijd ook een ideale een paradijs voor dictators, eigenlijk, voor populisten. Ja, zeker. Zeker. Men gaat nu inspelen op het gebrek aan solidariteit. Dat heb je gezien met Italië versus Nederland. Of Italië eerst zelfs versus heel Europa en later versus Nederland. Alles wordt op één hoop gegooid en het is heel makkelijk om het volkssentiment aan te spreken op hoe schandalig Italië voor de zoveelste keer vernederd en beledigd wordt als stomme spaghettivreters die niks in de hand hebben. Nou, dat wil er wel in. Dus, en hetzelfde doen ze in Hongarije en hetzelfde doen ze in Polen en hetzelfde doen ze natuurlijk onder de leiding van de heer Trump. En ook helaas ook mijn voormalige vriend Boris Johnson kan er ook wat van. Dus het is nogal wat. In landen waarvan je tot voor kort dacht, nou daar zit toch een stevige democratie. Daar is een controle op de macht. Daar is een onafhankelijke juridisch apparaat. De politie is niet omkoopbaar. Blijkt nu ineens in een paar maanden tijd vrij makkelijk door te prikken te zijn. Ja, maar goed, dat is natuurlijk wel al. Kijk, Johnson en Trump, die waren er al. En het zaad was al gezaaid, natuurlijk. Ja, maar goed, dat kwam ze behoorlijk goed uit aanvankelijk. Of het uiteindelijk niet de ondergang zal worden van de twee, dat weet ik niet. Ik hoop het wel, maar dat is niet te voorspellen. Heel weinig is eigenlijk te voorspellen. Dat is ook nooit goed om te voorspellen, geloof ik. Maar je kan er natuurlijk wel goed over nadenken. Dus de hamvraag is niet wat zal er gebeuren als het populisme wint, maar wat kunnen wij doen om het populisme op tijd tegen te gaan? En ja. Een van de dingen waar ik mij zorgen over maak, is het verdwijnen van advertenties in de hardcover media, hè? In de regionale en stedelijke en plaatselijke kranten, waardoor die moeten sluiten, één naar de ander, de honderden en over de hele wereld. Tienduizenden kranten, die zijn er al mee gekapt en ook radiostations. En dat waren dus de controleurs van de plaatselijke politici. En als die verdwijnen, krijgen die gewoon vrij spel. Dus het is op allerlei. En ook een ander gevaar is dat als er heel veel bedrijven failliet gaan, dat die opgekocht worden door de mensen met een paar centen. En dat we oligarchen aan de macht krijgen, ook in democratieën. Dat is heel slecht voor een democratie. Dan gaan het is eigenlijk een hele keten van gebeurtenissen die elkaar ook weer versnellen. Kijk, die regionale kranten, lokale kranten, dat is ook al een tijd bezig. En zelfs al gemeentes die zelfs subsidies gaan geven op de verslaglegging bijvoorbeeld van raadsvergaderingen. En ja, dat is die erosie, dat is zo moeilijk. Maar hoe kun je. Kijk, ja, een van jouw lijfspreuken is, als er dictatuur heerst, is weerstand bieden verplicht. Maar hoe kunnen wij dat keren? Ik bedoel, het wemelt van de petitietjes, maar die teken ik al lang niet meer, omdat die doen ook niks. Maar als we nou gewoon... Als tegenhanger van... Er zijn ook een aantal tekenen van hoop. Ik vind wat er dus gebeurd is de afgelopen maanden, dat is downright als tegen. Als je kijkt wat er in de democratische landen gebeurd is, hoe ze met de corona zijn omgegaan. Dan heb ik het even niet over die kleine landen en de eilanden ver weg. Maar Duitsland, wat er in Duitsland in een paar maanden gebeurd is. En onder leiding van mevrouw Merkel, die niemand gaf meer een cent voor haar, want ze was zogenaamd uitgerangeerd. Moest kijken hoe ze dus in een paar maanden tijd... Hoe ze die zaken niet zoals in Amerika, waar Trump verdeel en heers en die staten en de centrale overheid, die maken er met elkaar een potje van. En in Duitsland hebben ze
op centraal niveau en met de Bundesländer, hebben ze die hele zaak geklaard. Hm? En die hebben nu, ook heeft zij met Macron samen, hebben ze eerst dat plan ingediend en nu is dat plan er doorheen. Hm? En dat is, en als, in Duitsland zie je dus niet, Polen is en Hongarije, maar dat ben ik helemaal met je eens. Hè? Misschien dat er in Polen overigens en ook in Hongarije, en daar lezen we te weinig over, maar jij bent een journalist, je hebt het over de journalistiek. Maar in die grote stedelijke gebieden, hè, het is overbelicht wat Orbán zegt, maar ik hoor zelf nog nooit over de burgemeester van Boedapest en in die 11 van de 24 grote gemeentes, die allemaal contra Orbán zijn. Hm? Dus zijn er ook wat jou betreft vanuit, zie je ook lichtpuntjes? Ja, ik zie heel veel lichtpuntjes, maar goed, even die twee dingen scheiden. Er dreigen allerlei gevaren, nou die kunnen we... De vraag van Vincent was van hoe kunnen we dan die dictatoriale trekjes tegengaan. Maar ja, een van de lichtpuntjes is dat de jongeren, niet alleen mijn zoons, maar ook hun vrienden, toch plotseling van de democratie groeit aan de bomen, zich bewust worden van dat zij de democratie zijn. Ja. Zij dus iets moeten gaan vinden. En dat zij... hun handen moeten uitsteken, niet alleen naar baantjes en geld, maar ook naar elkaar. En kritisch moeten blijven, de kranten moeten lezen, opstand moeten komen, de straat op moeten, dan zal in ieder geval dat allemaal kunnen vertragen. Positieve punten zijn natuurlijk dat klein weer wordt gewaardeerd. Dat misschien mensen meer naar het platteland trekken, omdat ze nieuw bewustzijn hebben over milieu, natuur, gezond. En dat ze ook begrijpen dat 3 keer per jaar naar Thailand vliegen voor 28 euro, dat gewoon niet alleen asociaal, maar gewoon de wereld vernietigt. Dat we straks met z'n niet 7 miljard, maar 12 of 15 miljard zijn, dat gewoon niet kan. En dat wij zeggen van we moeten de wereld redden voor onze kleinkinderen. Dat die kleinkinderen nu zelf wakker worden en zeggen wij moeten zelf de wereld redden. Nou, dat zitten allemaal hele positieve punten. Dat er beweging komt in de lethargische, kapitalistische jongeren. Die gewoon dachten, nou ja, die oudjes die lullen allemaal over politiek. Maar wij moeten het gewoon alleen maar hebben over schoonheid en vakantie. Dus dat vind ik allemaal hele positieve kant. En ook het feit dat men meer aan elkaar, hopelijk meer aan elkaar gaat denken, meer rekening houdt met elkaar. Waarbij ik het een heel groot vraagstuk vind of de jongeren nu vrijuit naar buiten mogen en tegen de ouderen gaan zeggen, blijven jullie maar binnen, want jullie vormen een groot gevaar. En terwijl ik merk dat ik als grootvader bijvoorbeeld een enorm belangrijke maatschappelijke rol speel. Dus als je mij afsluit van de kleinkinderen, niet alleen mij, maar alle grootvaders en grootmoeders, dan heb je een enorm sociaal probleem. Dus denk voordat je dit soort uitspraken doet. Dus en op een gegeven moment komen ze er wel achter, want als ze die kinderen een keer kwijt moeten. En tuurlijk, die mogen dan officieel niet in onze armen vliegen. Nee. Want die dragen misschien, omdat we zo weinig weten, die dragen misschien toch nog ergens het virus bij zich. Enfin, het is een dilemma. En wat ik ook zie bij die jongeren, die hebben er gewoon genoeg van. Die zeggen tegen elkaar, weet je wat, het is gewoon klaar. We gaan lekker gewoon uit eten. En we gaan lekker gewoon naar een café. En ze zoeken het maar uit. En 1,5 meter, ja, in een vliegtuig naar Barcelona, dat mag nu niet meer, maar in een vliegtuig naar Helsinki of zo. Dan moet dat maar. Dan zitten we dan maar 3 uur met een mondkapje op. En weet je, hou erover op. Ik wil niks meer over horen. Ja, dat is een ontzettend verwende, rare reactie. En dat zie je. Ja, en je ziet ook gelijk natuurlijk weer meteen de gevolgen. Ja, precies. Daarvan. Ja. Maar hoe zou je dan dat nieuwe engagement bij die jongeren, hoe vertaal je dat in politiek? Want de interesse voor politiek, eigenlijk ze kijken er heel, heel vaak op neer. Want politiek is natuurlijk ook iets van een heel ander soort mensen. Ja, nou, ik zou blij zijn als ze gewoon aardig worden. Als ze gewoon rekening houden met anderen. Als ze aan de buurvrouw zou vragen, zal ik dus een boodschap voor u gaan doen? Of ze misschien weer naar boven dragen? Weet je, allemaal dingen die ze gewoon, ondanks opvoeding en ondanks eindeloos voorbeeld geven, gewoon niet heel, bijna, heel veel mensen natuurlijk wel, maar ook heel veel jongeren gewoon niet.
Het zou in gedrag zou gewoon, als het gedrag zou veranderen, zowel qua mobiliteit als qua sociaal, als qua bewustzijn ten aanzien van milieu en omgeving. 50% van de Nederlanders was zijn handen niet als ze naar de wc zijn gegaan. Dat is een van de vieste landen ter wereld. Nou, als dat nu 80% het wel gaat doen, dan krijgen we waarschijnlijk ook minder griep. Dan krijgen we minder buikgriep. En wordt eigenlijk de samenleving aan Israël gezond, nog even los van corona. Wakker worden. Ja. Dat is het. Maar hoe is, zijn ze dan echt werkelijk zo bedwelmd door al die spullen? Wat is dat dan? Ja, als je geen tegenslag hebt, hoef ik jou niet te vertellen. Tegenslag maakt sterk. Als je natuurlijk, als het allemaal gaat, omdat je toevallig er goed uitziet, slim bent, gezond bent, allemaal dingen die je ook niet zo heel altijd in de hand hebt, ja, dan is het, dit is hun eerste tegenslag. Van mensen rond de 40. En ik bedoel, zelfs ik, die heb ook nooit een oorlog meegemaakt. Ja, ik ben er wel gaan opzoeken als journalist, maar ik heb niet in Nederland honger, de pest of oorlog meegemaakt. Dus dit is eigenlijk de eerste grote postoorlogse verzoeking van de hele bevolking. En daar moeten we hopelijk heel veel van leren. En je ziet al aan boeken die uitkomen, en artikelen en liedjes en cabaret, weet je wel, dat dit is Dit wordt echt wel dat is een veel grotere impact dan 9-11 of de Lehman Brothers in 2008. Dit heeft een impact op de hele wereld, op de hele blik van de wereld, op de wereld, naar de wereld. En ja, ik ben ook maar een mannetje, maar ik hoop dat effect zal hebben. En dat we daar vruchten van zullen plukken en niet alleen maar faillissementen en angst. Heel veel mensen zitten ook in angst en vooral die vreselijke eenzaamheid. Die al die maatregelen met al die ouderen, maar ook zieken en jongeren en mensen die al eenzaam waren. Dat maakt me enorme zorgen over. Dat is haast niet meetbaar. Er zijn nog geen medicijnen tegen. Dus als we met z'n allen de eenzaamheid om ons heen een beetje zouden kunnen verlichten, zouden we al iets gewonnen hebben. We moeten elkaar dus gewoon meer gaan zien. Nou ja. In al onze... dat is natuurlijk eigenlijk al jaren ook zo. Want dat gaat natuurlijk... Misschien is dit ook wel, als je het in historische context plaatst, is dit ook een soort, bijna een soort uitkomst van een heel proces. Ik bedoel, dat virus, dat komt er nu gewoon overheen, maar er komen in deze crisis zoveel dingen samen, die allemaal al gewoon zichtbaar zijn, dat hyperindividualisme, dat hyperhedonisme, en al die dingen tezamen zorgen hiervoor, maar ik hoop het inderdaad ook, maar... Ja, ik bestudeer nu toevallig voor een ander project de Arabische middeleeuwen. Hè, waar zeg maar nomadenstammen langzaam naar de steden gaan en dan die steden groot maken, Bagdad en Carthago enzovoort. En een van de belangrijkste elementen van een succesvolle samenleving is de sociale cohesie. Dat is dus dat je niet zegt van als ik nou maar genoeg te vreten heb, dan zoekt de buurman het maar uit. Want dan gaat zo'n samenleving naar de haaien. En alleen als de samenleving snapt, een beetje zoals in Asterix, hè? Het dorp van Asterix en Obelix tegen het Romeinse Rijk. Nou, ze hebben een hele ruzie, maar als het erop aankomt, dan drinken ze zo'n glaasje en dan hebben ze een sociale cohesie. Dan zijn ze sterker dan het grootste leger. Nou, als we die sociale cohesie weer zouden begrijpen, dat we alleen met elkaar en door elkaar sterk zijn en in ons eentje gewoon de pineut zijn, zodra er corona komt, of zodra je een andere ziekte krijgt, of zodra je failliet gaat, of zodra je weduwnaar wordt. Nou, dan worden heel veel van die mensen worden gewoon in de steek gelaten. Daan Rovers had vorig jaar een enorm pleidooi in de Volkskrant gehouden over het midden. En zij zei dat midden, dat gaat natuurlijk over die hele sociale cohesie, maar het wordt, als je bijvoorbeeld... Over meningsvorming. Als je ergens geen mening over hebt gehad, dan durven heel veel mensen dat gewoon niet te zeggen, omdat ze dan denken niet interessant gevonden te worden. Dus alles gaat in tegenpolen. Als je bij talkshows mensen ziet, dan zie je mensen die het niet met elkaar eens zijn. Dus mensen die niet bezig zijn met verbinden. Precies. Ik denk dat dat ook een rol speelt, dat de samenleving heel erg denkt in heel erg zwart-wit denkt wat dat betreft. Je bent voor of je bent tegen. En de programmamakers denken in kijkcijfers,
denken in spanning, denken in ruzie en denken helemaal niet in inhoud en in kwaliteit van het gesprek. Dus we moeten ook onszelf in de breedste zin kwalijk nemen dat we het zover hebben laten komen. Want ook dat gaat over advertenties en geld en succes. Het gaat niet over veranderen, verbeteren, aanpakken, kritische nood, intelligent nadenken. Die hele televisie, ook de publieke omroep, met alle respect, is daar gewoon helemaal niet mee bezig. Nee, dat is waar. Dat is absoluut waar. En ik heb diverse programmavoorstellen gedaan voor talkshows waarin helemaal niet al dat soort tegengestelde types aan de... Maar die zijn allemaal gesneuveld, omdat het niet interessant genoeg was. Ja, nou, wat mij betreft zou nu, waar wij het nu over hebben vanmiddag met jou, dat zou het centrale thema moeten worden van de verkiezingen. Dat je dit als partij, en niet als één partij, maar door een beweging van mensen die, daar gaan we nou voor. Want als tegenhanger voor die andere ontwikkelingen, waardoor alles uit elkaar gespeeld wordt. Ik ben heel benieuwd of politieke partijen het kunnen opbrengen om over hun eigen schaduw heen te stappen en dit soort onderwerpen bespreekbaar gaan maken. Ja, maar hoe komt het nou als Balkenende het dan had over sociale cohesie, hoe die het ook uitsprak al, sociale cohesie, en dat iedereen dan al, oh man, daar gaat hij weer met zijn sociale cohesie, flikker op. Ja, maar dat komt omdat de christendemocraten natuurlijk vreselijk het gezin als hoeksteen van de samenleving en dat ze hebben gebruikt, dat zo naar spruitjes ruikt, dat er moet een nieuwe taal komen. Kijk, we gaan dus niet naar het oude normaal, maar naar een nieuw normaal. Daar hoort wat mij betreft ook, je zei iets aardigs over taal en mij, daar hoort een nieuwe taal bij. Ja. En daar horen ook nieuwe gezichten bij. Maar deze taal. En niet alibi-gezichten, van dan hebben we een donker iemand en een lichtbruin iemand en een homoseksueel iemand en nou zit het wel goed. En dat is typisch Nederlands. En zo werkt het gewoon niet. En als het erop aankomt, zetten ze Jort Kelder aan het hoofd van een debat over racisme. Maar ik mag Jort prima, maar het is allemaal omdat hij er goed uitziet en zo leuk kan lullen. Nou, dat is gewoon niet het idee. Maar je moet ook niet Umberto Tanda neerzetten als excuus. Maar bijvoorbeeld jou. Ja. Nee, maar het was sowieso natuurlijk een bijvoorbeeld op gedoemde sessie, dat hele debat, dat hele racisme debat, omdat het ook weer zo klunzig, quasi educatief en raar wordt neergezet. Dat, maar het is net alsof het niet door mensen wordt gemaakt. Nee, precies. Die gewoon dagelijks leven met anderen. Ja, en ook daar bijvoorbeeld taal, hè? Ja. Dat is een verschil tussen discriminatie en racisme. Wanneer mag je het ene woord gebruiken, wanneer het andere woord? Wie mag überhaupt bepaalde woorden niet in zijn mond nemen? En van wie dan niet? Ja, en van wie dan niet? Ja, precies. Dus die discussie is veel te complex om dat even in 3 kwartier met 20 minuten in een café te doen. Nee, het sloeg nergens op. Onverantwoord. Nee, het is niet alleen. Ja, het is onverantwoord. Het gooit olie op het vuur. Het verbindt niet. Nee, integendeel, het drijft uit elkaar. En niemand heeft er wat aan. Nee, en het heeft ook nog eens het nadeel dat daarna gaat iedereen het alleen maar hebben over mensen die daarin zaten of die daar niet in zaten. Net als met dat hele gezeik met die Derks en Quasi. Dat gaat niet over het debat, dat gaat over die mannetjes. Ja, het gaat altijd over poppetjes en niet over de inhoud. Dat is wat we net ook al zeiden over de televisie en de radio. Het gaat altijd over wat is het effect, hoeveel advertentiegelden kunnen we ophalen, wat is de tijd van dat we mogen uitzenden, wie presenteert het, ziet hij er goed uit, is hij bruin genoeg, weet ik het wat, maar het gaat bijna nooit over de inhoud. Het gaat over kijkcijfers. Denk je eigenlijk dat onze democratie zoals wij die nu kennen, want er zijn sommige mensen die zeggen we zijn aan het eind van een soort van naoorlogs redelijk beheersbare fase van die parlementaire democratie. Denk je dat die democratie opgewassen is tegen deze tijd? Absoluut. Je moet toch ook revitaliseren? Absoluut, vind ik wel heel erg. Dat is jouw mening. Mijn mening is dat we
wel heel erg moeten gaan oppassen. Dat het, ben ik helemaal eens. Dat het niet aan de bomen groeit. En dat je het water moet geven. En snoeien. En kritisch blijven. En misschien zelfs in een ander tuintje zetten. Dan hoeft hij nog niet dood te gaan. Maar daarna kijken en denken, nou, dat komt wel goed. Dat gaat dus niet gebeuren. En het gaat niet gebeuren omdat de mensen bang zijn. Omdat de mensen werkeloos raken. Omdat de mensen geen toekomstbeeld meer hebben. En dat is exact de voedingsbodem voor antidemocratische stromingen. Kan je gewoon van de Weimarrepubliek en eigenlijk zelfs bij de Romeinen, overal kan je zien, een ontevreden volk kan maar op twee manieren worden geholpen. Is of in elkaar geslagen worden, of dingen wordt aan ze beloofd die hun vrijheid afnemen en hun welvaart verhogen. Nou, veel plezier. Ja. Maar kijk, ik bedoel dat die democratie van zoals die nu werkt. Kijk, ik merk om mij heen ook bij heel veel mensen dat ze het steeds holler en leger vinden worden. Dus je zou die politiek moeten laden, als het ware, met dingen die mensen wel aanspreken. Of wel, ik bedoel, ze hebben ook niet vaak helemaal niet. Na de zuilen is het natuurlijk toch iets veranderd, omdat mensen. Dat traditionele stemgedrag was natuurlijk heel groot. En nu is het toch zo dat al die partijen die willen. Die verkiezingscampagne slaan natuurlijk ook nergens op vaak. Omdat ze helemaal. Omdat dat ook. Ja, ze doen net alsof ze allemaal alleen gaan regeren. Dus ze beloven van alles. Van als het aan ons ligt, gaan. Nee, dat zeggen ze niet eens bij. Wij gaan 750 miljoen gaan we geven aan dit. Of we gaan dus 2 miljard daarop bezuinigen. Er komt nooit een reet van terecht. Maar de idee hebben ze wel van daar gaan we die kiezers op trekken. Waardoor kiezers natuurlijk ook op een gegeven moment gaan denken, ja, het maakt eigenlijk toch geen reet meer uit wat ik stem. Dus je moet een soort nieuwe drive in die partijen. En dat zou inderdaad die verbindende drive moeten zijn. Je ziet waarom die partij? Je kunt toch ook, je zou toch ook, als er nou eens één of een enkel Nederlandse politicus zou zeggen, zoals Macron dat een paar jaar geleden gedaan heeft, die heeft tegen zijn baas gezegd, ik stap eruit. Ja. En ik ga niet een partij beginnen, ik ga een beweging beginnen. En als je met de jongeren praat, waar jij het over hebt, die zijn er allemaal voor in. Die interesseert helemaal geen. Die partijen lijken net op de gereformeerde kerken in Nederland. Laten we dat dan hopen, dat de waanzinnige hoeveelheid partijen en partijtjes en weet ik het allemaal wat, nu ingehaald worden door een beweging die niet belooft, maar doet. Precies. Die niet gelooft, maar voelt. En als dat zou de oproep moeten zijn aan iedereen tussen de 16 en de 40. Wij willen het oude niet meer terug. En niet alleen de oude economie niet, en ook niet de oude vorm van omgang niet, en ook niet het oude onderwijs niet, en ook niet het politieke systeem. Go for it. De massa kan dit teweeg brengen. En we hebben op zich een vergrijzende samenleving, maar we hebben echt miljoenen jongeren die, als de boeren de straat op gaan, zijn ze met ongelooflijk indrukwekkend veel. Wij durven de straat op te gaan als we ergens in geloven. En we wachten nu gewoon op een paar talenten die beweging vormgeven en een nieuwe taal geven. Ja. Daar wil ik ook trouwens best graag mee helpen. Ja. En laten we dat proberen naar buiten te brengen. Ik ben daar heel erg voor. Wij noemen dat altijd David en ik. de nieuwe doorbraak. Ik bedoel, na de Tweede Wereldoorlog, toen is dat hele politieke landschap is herverkaveld. En daar hebben we dus decennia mee gewerkt. En zo'n doorbraak kan je niet berekenen. Want nu ook, dan komt er weer. Bij die verkiezingen, dan gaat er een paar zeteltjes af bij D66, een paar bij de andere gaat erbij, en er verandert niks. Nee, niet. Dus het verandert alleen iets als je het fundament gewoon omver gooit en helemaal opnieuw gaat bouwen. Nou, als we daar nog een paar mensen, een paar van die Bob de Bouwers vinden. Kunnen wij het maken? Ik denk er wel een paar. Ja, nou, en of. Daar gaan we het over hebben, Blazen. Ja, maar niet nu. Nee, ja. Nee, nu niet. Zeker. We gaan het hier even bij laten, denk ik. Maar laat dit een prachtig begin zijn. Mag ik je ongelooflijk bedanken, Mark, voor je heldere historische uiteenzettingen. Nou, en je taal.
Dit moet de taal worden. En ook de toonzetting. Ja, goed. Dat gaan we doen. Dit is het begin. Oké, okay, nou, ik vind het een erg goed initiatief. Dank dat ik mee mag doen. Ja. En hou vol. Want dit is het begin van de beweging. Dit soort. Zo is maar net. En zo is maar net. Dat was is ook de bedoeling. En zorg dat het op het, je weet wel, het is een beetje modern, maar het internet. Nee, dit komt allereerst dus, als we het met wat we nu doen met elkaar, dat komt op het YouTube-kanaal van de Lorenzetti Foundation. Hm? Ja. Alle interviews die komen daarop, je krijgt de link daarvan doorgestuurd. Maar met alle respect voor de Lorenzetti Foundation, moeten we dat ook nog wel ergens anders kunnen vloeien. Dat is even een beginnetje. Het is het beginnetje, want daar wil ik graag met je over praten, hoe we dat een maximale, hoe we daar een maximale bereik voor kunnen bereiken. Dus, er zijn een paar zusjes in Amerika met een Armeense achternaam, die, als je die inschakelt, dan zijn we zo, hebben we zo een beweging. Hoe heet die zusjes? De Kardashians. Kardashians, hè. Of een miljoen hoor. Ik sta daar dus heel dichtbij, want de dochter van een vriend van mij, die loopt stage bij Paul Koiker, dat is een fotograaf. En die Paul Koiker, die fotografeert die Kardashians. En gaat daar ook regelmatig heen. Dus ik ben akelig. Maar ja, of ik iets met die mensen te maken wil hebben. Dat ja, is... ja, ja. Wij gaan morele offers brengen om ons doel te bereiken. En we gaan dat soort lui, die gaan deze beweging. Niet deze mevrouw. Maar wacht even, Mark. Dat... Nederland ook van die mensen. Hè? Dat die worden ambassadeur van een idee. En die hebben... Ja. Miljoen volgers en dan, ja. Dan die zien dan allemaal deze discussies. Maar dan doen we het wel zo dat wij dan ook... Er zitten in dit huis ook een paar, ja. Nee, maar dan moet je wel meegaan naar die range van de Kardashians, Mark. Nou, ik vind het prima. Ik vind ze fenomenaal. Ja. Ja, het is wel iets. Nou, dat is een leuk project. Nou, gaan we doen. We zijn eruit. Oké. Okay. Oké. Wat zeg je? Gaan jullie dit monteren of demonteren? Het wordt eerst nu geëdit. Gaan we naar kijken en dan krijg jij Vincent. Fijn. Ja, we gaan het editen en dan. Ik ben er overal mee eens, want dat kost allemaal mijn tijd. Oké. Pauze ermee. Oké, dankjewel. En ja. tot wel eraan, Mark. Ja, heel goed. Hoi, hoi. Bye-bye, goedenavond. Dank je. Succes met alles. Dankjewel. Dat was leuk, dank je. Dank.